Beroofd van 3 vaderlanden sterft een 36-jarige donkere man eenzaam aan leukemie in de Verenigde Staten. Een land dat hij haat vanwege staatsracisme. De Amerikaanse artsen hebben me vannacht weer in de wasmachine gelegd om mijn bloed wit te wassen. Het zijn een van de laatste woorden van een van 's werelds grootste antikoloniale denkers, Frantz Fanon. Dat hij sterft aan een tekort aan witte bloedcellen, dat ziet hij als een complot. Anderen zien het als ironie. De ongelukkige Fanon mist door zijn plotselinge dood de geboorte van een onafhankelijk Algerije. De Algerijnse vrijheidsstrijd, dat was zijn levensdoel. Het gevecht tegen de Franse bezetter, dat was zijn levenspad. Frankrijk, het was het land dat hij ooit idealiseerde, maar dat ook zijn geboortegrond Martinique koloniseerde. Militair vliegtuig vervoert Fanons lichaam naar een Algerijns grensgebied, dat onder controle staat van de Algerijnse vrijheidsstrijders. De Algerijnen eren hem door een kwartier lang in de lucht te schieten, terwijl presidenten van onafhankelijk geworden Afrikaanse landen hem de laatste eer bewijzen. Voor hen was Fanon namelijk een belangrijke inspiratie in het gevecht tegen de Europese bezetter van hun land. Een half jaar later gaat Fanons grootste wens in vervulling. Algerije wint de oorlog van Frankrijk en wordt onafhankelijk. En in een vrij Algerije krijgt Fanon zijn staatsbegrafenis. In dit land wordt hij herinnerd als een revolutionaire held en is de universiteit naar hem vernoemd. Hoe anders is het in zijn 2 andere vaderlanden? In Frankrijk wordt hij gezien als een verrader en op Martinique lijkt niemand om hem te rouwen. Heel voor de France loopt uit om een 94-jarige donkere man de laatste eer te bewijzen. De Marseillaise klinkt als de doodskist in de aarde wegzinkt. De Franse driekleur siert de kist, maar in de kist ligt met het lichaam de Martinicaanse driekleur. De hele Franse politieke elite is aanwezig op deze staatsbegrafenis van de langst zittende Franse politicus uit recente tijden. Aimé Césaire was een halve eeuw burgemeester van de Martinicaanse hoofdstad Fort-de-France en tegelijkertijd vertegenwoordiger van zijn eiland in het Franse parlement. Nog nooit eerder was er een Franse staatsbegrafenis buiten Frankrijk. Frankrijk is als de beste in het eren van zijn helden en daarom had de Franse regering liever een begrafenis gewild in het Panthéon in Parijs. Het symbool van de Franse superioriteit, te midden van de grootste blanke Fransen aller tijden. Maar dit weigerde Césaire's familie. Ook president Sarkozy is aanwezig. Vorig jaar had Césaire hem ongewenst verklaard op Martinique, omdat hij scholen vroeg kinderen positief te onderwijzen over de Franse kolonisatie. Ook presidentskandidaat Bayrou is aanwezig. Hij verwijderde ooit Césaire's beroemde antiquariane boek Discours sur le colonialisme van de literatuurlijst op scholen. Buiten staan spanborden waarop staat Césaire, vader van Martinique, maar ook Césaire, vader van de departementalisatie. De departementalisatie van 1946 was een wetsvoorstel van Césaire. Het veranderde de kolonie Martinique in een Frans departement. En dat is het nu nog steeds. Het Caribische eiland is zelfs onderdeel van de Europese Unie, met de euro als betaalmiddel. We hebben allemaal Martinique in onze portemonnee. Op de achterkant van elk eurobiljet, daar staat Martinique namelijk afgebeeld. En iedere Europeaan kan op het eiland gratis dataroamen. Dit betekent ook dat behalve voor het parlement in Parijs, Martinicanen ook voor het parlement in Brussel kunnen stemmen. Tegenovergesteld, vind jij ook dat dit woord alles samenvat? In het geval van de 2 dekolonisaties, namelijk van Martinique en Algerije. En in het geval van de 2 staatsbegrafenissen van 2 van 's werelds grootste antikoloniale schrijvers. Maar hoe verschillend hun staatsbegrafenissen en hun ideeën over dekolonisatie ook waren. Hun leven begon op dezelfde middelbare school, in Fort-de-France. Césaire als leraar, Fanon als de leerling die hem idealiseerde. In deze serie presenteer ik jou het leven van Aimé Césaire en Frantz Fanon. Door middel van hun bijzondere levensverhalen vertel ik jou ook de geschiedenis van de grond waarvoor ze streden. Martinique en Algerije. In het eerste deel vertel ik je hoe de koloniale samenleving waarin Césaire en Fanon opgroeiden eruit zag. En hoe dit hen heeft gevormd. En waarom slavernij en kolonisatie zelfs nu nog negatieve gevolgen hebben. In deze video heb jij een duidelijker beeld van het thema slavernij en kolonisatie. Een onderwerp dat dit jaar in Nederland veel in het nieuws zal zijn. En dan begrijp ook jij de wereld weer net iets beter. 1492 is een van de bepalendste jaren in de geschiedenis van de mensheid. Het was namelijk de start van het grootste menselijke drama ooit. Door snelle bevolkingsgroei en aanhoudende droogte was Europa toen geen fijne plek om te leven. Hierdoor zochten Europeanen naar gebiedsuitbreiding. Dat kon alleen westwaarts, de oceaan op, naar het onbekende. Columbus herontdekte het Amerikaanse continent. Maar daar woonden al duizenden jaren hoogstaande beschavingen als de Maya's en de Inca's.
In de jaren die volgden claimden verschillende Europese landen het Amerikaanse continent en stierf 90% van de oorspronkelijke bevolking aan Europeanen meegebrachte virussen als pokken en malaria en aan de voor hen onbekende Europese wapens. Niet lang daarvoor was er op de Canarische eilanden geëxperimenteerd met een nieuw economisch systeem van plantages. Ook dit systeem werd naar de overkant van de oceaan verplaatst. Maar de Europeanen hadden nu nog alleen één probleem. Er waren geen mensen die op de plantages konden werken. De oorspronkelijke bevolking was zo goed als uitgestorven. En de Europeanen zelf, die hadden geen zin om daar te werken. In totaal werden 13 miljoen Afrikanen verscheept naar het Caribisch gebied en de Braziliaanse mijnen. Frankrijk heeft de twijfelachtige eer niet 1, maar 2 keer de slavernij te hebben afgeschaft. Volgens de Franse revolutie die in 1789 uitbrak, zijn alle mensen gelijk. En onder druk van hun eigen idealen stopte het Franse parlement in 1794 dan ook de hardste en grootste ongelijkheid die de wereld ooit gekend heeft. Frankrijk had de eer kunnen hebben om de geschiedenisboeken in te gaan als het eerste land dat de slavernij afschafte. Maar uitgerekend Napoleon Bonaparte, de geniale Franse keizer die in Europa vernieuwend was, draaide de progressieve afschaffing van de slavernij weer terug in 1804. Onder invloed van de lobby van slavenhouders en van zijn vrouw Josephine, die geboren was op Martinique. Frankrijk, het land dat de universele mensenrechten had uitgevonden, schafte de slavernij in 1848 uiteindelijk definitief af. Het standbeeld ter ere van Josephine Bonaparte op Martinique is recent onthoofd, gerenoveerd en uiteindelijk onherstelbaar verwoest. Josephine behoorde tot de Béké-klasse op Martinique. In de koloniale tijd was dit de blanke klasse van slavenhouders. Vandaag de dag behoren de afstammelingen tot de 1% op Martinique die nog steeds meer dan de helft van de grond bezit. En die de Martinicaanse economie nog steeds domineert. Maar de overgrote meerderheid op Martinique stamt af van de tot slaaf gemaakte Afrikanen. In deze serie zul je zien dat de slavernij diepe sporen heeft achtergelaten bij dit deel van de Martinicaanse bevolking. Hun leed stopte dus absoluut niet met de afschaffing in 1848. Vooral op mentaal en maatschappelijk gebied heeft de slavernij een verwoestend effect gehad. De gevolgen zijn terug te zien tot de dag van vandaag. De oorsprong is dus het plantagesysteem. Het was een systeem dat was gebaseerd op racisme. Dat ging verder dan blank versus donker, want ook de groep donkere Martinicanen werd in huidskleur verdeeld. Het kwam vaak voor dat een blanke slavenhouder een seksuele verhouding had met een donkere slavin. De kinderen die hieruit voortkwamen waren volgens de Franse wet vrije burgers en mochten bijvoorbeeld grond bezitten. Hieruit ontstond een nieuwe klasse van lichte getinte Martinicanen met gemengde afkomst, de mulâtres. Deze groep werd op een gegeven moment zelfs groter dan de blanke klasse. Behalve in huidskleur verschilden de mulâtres dus ook in status, rijkdom en aanzien met de rest van de donkere bevolking, de nègres genoemd, de tot slaven gemaakte Martinicanen. De sociaal-economische situatie op Martinique was dus verbonden met de huidskleur. Hoe lichter je was, hoe beter je sociaal-economische positie was. Hoe donkerder je was, hoe slechter deze positie was. De afschaffing van de slavernij schafte dit racisme niet af. Onderzoeker Leo Zeilich schreef in 2015 dat op Martinique je huidskleur nog steeds in grote mate je levensloop en je zelfwaarde bepaalt. Zijn 6 ouders hadden het niet breed. Maar ze hadden er veel geld voor over om hun zoon naar de enige privéschool op Martinique te sturen waar gekleurden werden toegestaan. Het Victor Stolcher Lyceum. De school was vernoemd naar de Franse politicus die met zijn wetsvoorstel in 1848 de slavernij definitief had afgeschaft. De verering van Stolcher op Martinique zegt veel over de toestand van de samenleving op dit eiland. Dat verbaasde ook de Amerikaanse consul op Martinique. In 1950 rapporteerde hij het volgende. Er zijn waarschijnlijk weinig mensen op de Nederlandse en Engelse Antillen die zich herinneren wie de slavernij op hun eiland afschafte. Maar op de Franse eilanden wordt iedereen op elk moment aan Stolcher herinnerd. Door politici die hem noemen in hun speeches. Door zijn standbeelden en de belangrijke gebouwen en de vele straten. Zelfs de school waar Fanon en Césaire die zijn naam dragen. Op de Franse Antillen zijn de mensen 100% Frans. De negers zijn er zelfs fysiek anders dan anderen in het Caribisch gebied. Frankrijk mag dan ook terecht trots zijn op een politieke en culturele assimilatie van deze bevolking. De jonge Césaire haatte zijn samenleving. Hij haatte de overdreven behoefte om zo Frans mogelijk te willen zijn. En dit vond hij maar nep. Toen Césaire in 1931 een studiebeurs voor een Parijse universiteit verdiende, vanwege zijn talent in talen en speechen, was het dan ook euforisch. Zijn 8 Parijse studiejaren zijn alles bepalend geweest voor Césaire.
Met zijn twee beste vrienden, Léon Damas, die een beroemde poëet en politicus zou worden, en Léopold Sédar Senghor, die de eerste president van Senegal zou worden, discussieerde hij dagelijks over politiek en het nieuws van die tijd, het opkomende fascisme. Ook bezochten ze samen de populaire salons, debatclubs in Parijs. En daar leerden ze iets, dat de beste universiteit van het land hen niet onderwees wie ze echt waren. We waren gewend alleen boeken te lezen van beroemde Europese intellectuelen over Europese beschavingen. De Afro-Amerikaanse schrijvers in de salons lieten ons zien dat we een eigen identiteit hadden, terwijl in Frankrijk assimilatie zo Frans mogelijk zijn het doel was. We werden ons bewust van onze eigen trotse zwarte cultuur en zwarte geschiedenis. Vanaf nu was het ik ben Nijger en Nijger zal het altijd zijn. De drie vrienden startten een beweging die in de daaropvolgende jaren een grote inspiratie zou zijn voor donkere jongeren en andere antikoloniale bewegingen. De beweging heette de Negritude. De drie vrienden waren briljante schrijvers en poëten. In Parijs schreef Césaire een van de beroemdste antikoloniale boeken, Logboek van een terugkeer naar mijn geboorteland. Césaire's geboorteland in dit boek was niet Martinique, maar Afrika. Want naast het antikoloniale aspect benadrukte de Negritude het bewust worden van de Afrikaanse identiteit. Een Afrikaanse renaissance was hun doelstelling. Deze innerlijke strijd was het wapen tegen het onderdrukkende koloniale systeem. Een systeem dat op Martinique tot een problematisch identiteitsgevoel had geleid. Volgens Césaire voelt de Martinicaan zich namelijk nergens thuis. Allereerst voldoet de Antilliaan niet aan de criteria van de blanke samenleving. De plek waar Césaire studeerde bijvoorbeeld was het toppunt van zijn beschaving, waar zelfs toekomstige Franse presidenten studeerden. Maar toch werd Césaire nog regelmatig gediscrimineerd. Maar volgens de Negritude voldoet de Martinicaan ook niet aan de criteria van donker Afrika, door ontworteld te zijn van zijn oorsprong, Afrika. De Franse taal toont deze dubbelzinnigheid op een akelige manier. Donker Afrikaan wordt noir genoemd en de donkere gedeporteerde Antilliaan nègre. Een anekdote van Césaire toont aan hoe diep geworteld dit probleem is op Martinique. Toen ik weer thuis was, sprak een goed geklede, donkerder dan mij gekleurde, succesvolle Martinicaan mij aan en zei: Césaire, ik vind je echt bewonderenswaardig, maar ik heb één probleem. Waarom praat je altijd over Afrika? Wij zijn niet zoals die mensen. Zij zijn wild, wij zijn anders. Direct bij terugkeer op Martinique was de 26-jarige Césaire een jongeman met status geworden. Deze status had hij niet verdiend door zijn rijke poëzie of filosofische negritude. De verfranste Martinicaanse samenleving was nog niet klaar voor deze bewustwording. De maatschappij waarin Césaire terugkeerde zag in hem juist een afgestudeerde man uit Parijs die geslaagd was in de koloniale wereld. Volmaakter dan dat was voor hen bijna onmogelijk. Césaire werd dus door hen gezien als het type Martinicaan dat hij 8 jaar geleden zo graag wilde ontvluchten. Zijn studietijd in Frankrijk had Césaire getransformeerd tot een man die uiteindelijk geroemd zal worden door zowel de Franse kolonisator als de Martinicaanse verfranste bevolking. Hij zal ook een inspiratie zijn voor vele bestrijders van het koloniale systeem. Het waren niet de colleges klassieke talen of Franse letterkunde die Césaire zouden vormen. Het was de donkere intellectuele gemeenschap in Parijs die zijn koloniale Martinicaanse wereldbeeld verruimde naar de grotere context van een Afrikaans-Caribisch bewustzijn. Deze nieuwe zienswijze, de negritude identiteit, gunde Césaire aan alle Martinicanen. Want als zij zouden terugkeren naar hun Afrikaanse oorsprong, dan zou er een culturele revolutie op gang komen die de ontwortelde Martinicaanse samenleving weer een fundament zou geven. En met wie kon hij dan beter beginnen dan met middelbare scholieren? Césaire werd leraar op het Victor Social Lyceum en daar gaf hij les aan Frantz Fanon. Césaire's grootste fan was de tiener Fanon, in tegenstelling tot de rest van Martinique die de negritude maar Afrikaanse bluff vond. Fanon leerde de boeken van zijn leraar uit het hoofd en hij imiteerde zijn flamboyante manier van spreken. Fanon kwam uit een soortgelijk gezin als Césaire. Al mijn ouders hadden hem naar het Victor Social gestuurd om zo blank en zo Frans mogelijk te worden. Zijn moeder noemde hem regelmatig de meest zwarte van mijn zonen, op een denigrerende manier. Door Césaire maakte Fanon kennis met een andere wereld, een wereld die hem wel zelfwaarde gaf. Maar toen brak de Tweede Wereldoorlog uit op Martinique. Deze oorlog zal alles op zijn kop gooien. De oorlog zal het leven van Césaire en van Fanon en de toekomst van hun Martinique dramatisch veranderen.